zet eerst even een lekkere muziekje aan. Een lekker muziekje van Michel, dat ik zelf mooi vind. Dat het water op slaat. En dan pak ik het ark en dan gaat het om. Ik ben eerst in Arem, dat ik protte vrijwilligerswerk. En nu heb ik uiteindelijk alles wat ik daar die heb ik nou in een baan. Hè? Van mensen zwaar in koffie zetten en ja, begrafenis, trouwerijen. Een heel protte ding dat ik als vrijwilligerswerk, die heb ik nog gewoon in een baan. Dus het plaatsje klapte gewoon van mij. Ik heb hulp van vrijwilligers. En mijn eerste hulp, dat is mijn man. Dat is mijn rechterhand. Die helpt te sjouwen en te slepen met tafels en stoel. Die meent het gas, die doet de tuin. En die zet de vlaggen op het toer. Want dat is ook nog wel een aardig zwierputje. Ik ben de vlaggenist, ja. Hij staat hier zo wat 40 keer op het toer. Dus dat is een heel skoft. En dat is niet alleen de koninklijke familie, maar je hebt een mooi opening watersportseizoen. Als Sint-Pieter komt en als Sint-Pieter komt, zit er weer op. Dan hebben we het scootje doen. En als het scootje wint, nou ja, dan moet er weer op het toer. Dan hebben we dus alle verenigingen. Oostergo, Frisia, dit is VBS en daar is Splash. Splash, dat is een speciale klasse. Die organiseren hier wedstrijden en dan moet de vlag op het toer. Dus jouw geen conditie aan hinder? Nou, dat mag het zeggen, maar ik ging niet meer soms half jaar een keer erbij ben. En dan ga ik maar aan het lichte petit. Nog zonder ik niet heen. Dan krijg ik de bek, hebben we meeste lucht. Als we dan een beetje zoen blijven en zolang we er een plezier in hebben, dan staan wij voor de Sint-Pieter-kleer. Goeie. Nou, goeie. Omroep Friesland, dacht ik. Ja. Heer? Ja. Mooi. Wat Mooi, door de pet en al. Zo is het zo. Mooi. Wat ben je om dan? Nou, dan moeten we even kleren hè, van de simmer. Even wat antivoling onder. En even in de was. En dan kent we weer van het simmer. Dan een vrouw mooi op een boot straks? Ja, dat vrouw gaat achter mij. Ja, dat is het leukste, hè? Ja? Ja, wees. Hij wat praat, no? Alleen ik begin jezelf te praten. Ja, precies. Hè? Dat is ook niks. En hoe is de rolverdeling dan? De rolverdeling? Ja. Nou ja, de vrouw wat assisteren, hè? Die krijgt opdrachten. Aha. Ja. Dus zo ben ik kapitein? Ja. Ik heb net 2 kapiteins bij op één schip. Nou? En weet ze haar wat de schikking in die rol? Of, Ja, dat gaat best. Oké. Ja, we varen al 40 jaar Zo. together. Zo. Ja, maar het hartstikke goed wel, no? Ja. Ja. En hoe heb je dat ze volk kon krijgen, man? Maar je slaagt dat maar net. Nee, maar dan ben ik nog net 40 jaar trouwd, dacht ik. Oh ja. Nou, dan weet je het ook nog net. Nee? Nee, no? Hallo, welkom bij mijn verzameling van het Koninklijk Huis. Kom erin. Dit zijn postzegels. En nou, dit zijn hele mooie glazen blokjes, zeg maar. Dit is het eerste tegeltje, die vind ik ook wel heel erg mooi. Met Willem-Alexander erop, toen hij geboren was.
Ik heb ook een map waar ik mee begonnen ben, maar die ligt daar op de grond. Die gele. Deze, daar ben ik mee begonnen. Nou, het is een beetje raar geplakt en zo, maar ja, hier ben ik mee begonnen. Dat is de eerste mapje. Ja. En hoe je dat zo komt dan? Nou, ik zag Amalia aan de krant staan en ik was 8 en ik vond het zo schattig. En toen ging ik eruit knippen, opplakken in deze map van mijn zus. En, en toen ben ik ook bij haar ouders en bij de familie gekomen en toen ging ik het allemaal sparen. Wat vind jij nou leuk om? Ja, ik weet het eigenlijk niet. Ik vind het, de geschiedenis vind ik erg interessant en ja, ik vind het leuk om het te verzamelen. Ben je fan van Maxima? Nou, ik heb wel posters in mijn kamer hangen, maar ik ben niet of zo, nee. Ik heb ook wel gewoon popsterren en zo in mijn kamer hangen. Je mag zelf ik prinses willen stiekem. Nee, dat lijkt me echt niks. Je mag helemaal niks. En altijd op de foto, nee, dat lijkt me niks. Maar ik vind het wel leuk om te verzamelen. Maar ik zou ze zelf niet willen zijn. Maar hoe is het nou om die eigen expositie in het museum te hebben? Ja, het is wel heel mooi. Je komt in de krant te staan en ja, wat zeg maar een beetje wel beroemd. Een klein beetje wel. En ja, een beetje al op tv. Dat is wel mooi. Dat is leuk. Nou, het was gezellig, maar ik heb het druk, dus jullie moeten weg. Zaterdag is de opening al, dus nou, doei.